De Limburgse chef Servé Vromen, die in het verleden ook deel uitmaakte van sterrenchef Hans van Wolde, werkt al een aantal jaren in Zuid-Frankrijk, waar hij voor de liefde naartoe ging. We zochten hem op in Mougins, vlak boven Cannes, waar hij de keuken leidt van de chique golfclub. Ik ben 2012 weggegaan bij Hans Beluga, oude Beluga, naar Jacques Cibois in Grasse. 12 jaar geleden al. 12 jaar geleden, tijd gaat snel. Hoezo dacht je van ik moet eens naar Zuid-Frankrijk? Getrouwd met een Française, dat helpt natuurlijk wel mee om de keuze naar Frankrijk. Dus, maar we hebben het eigenlijk naar onze zin. En nu 12 jaar verder zitten we Royal Mougins. Klein stukje Nederland in Mougins. Ja, want hoezo klein stukje Nederland? Golfclub internationaal, 39 nationaliteiten, veel Nederlandse mensen, veel Limburgse mensen, Sittard, Roermond, Maastricht, Heerlen, dus dat is wel heel leuk. Dus elke dag nog een beetje Nederlands praten, een beetje Limburgs praten, Nederlandse directie. Dus heel erg leuk, heel erg blij om hier te zijn. Ons concept is eigenlijk, we zijn er om de gasten te plezieren. En het contact is erg nauw, dus gasten zeggen wat ze willen eten. We zijn heel flexibel, we heel veel buiten de kader om. We proberen eigenlijk alles te doen om het de gasten naar zin te maken, naar hun wensen. Nou werkte je dus bij Beluga in de tijd van Hans van Wolde, destijds 2 sterren. Ben je hier ook bezig met sterrenniveau of is dat hier helemaal niet de bedoeling eigenlijk? Nee, het is niet de bedoeling. We proberen wel uiteraard een kwalitatief zeer goede keuken neer te zetten met mooie producten, langoesten, oesters, kreeften, wagyu. Dat komt allemaal voorbij, maar ik kan natuurlijk niet. Ik zal een omelet moet ik serveren en ik zal ook soms een bordje pasta voor de sportieve mensen, een salade in de zomer. En dan hebben we geluk dat we een hotel hier erbij hebben, dus 's middags is het meer voor de golfers. 's Avonds is het toch meer voor de hotelgasten en die zijn hier niet enkel om golf te spelen, maar die zijn op vakantie in Zuid-Frankrijk en die willen gewoon lekker eten, dus dat is heel goed. Geen heimwee naar Limburg? Heimwee naar Limburg. Limburg trekt altijd. Ja. Maar nee, ik ben heel gelukkig hier, gelukkig in Zuid-Frankrijk. Ik denk ook dat ik, moet heel raar lopen, zou ik terug gaan naar Nederland, Limburg. Gezinssituatie, vrouw. En ik ben gewoon heel gelukkig in Zuid-Frankrijk. Maar ik ben altijd heel blij om in Limburg terug te komen, Maastricht. Maar ik ben ook heel blij als ik gewoon na een paar dagen weer terug naar Frankrijk kom. Dat is toch altijd. Thuiskomen is nu in Zuid-Frankrijk.